1967, de brug naar het Rood Paard in Vrouwbuurstermolen. Boerderij Rood Paard 1 van Jaap en Anneke Binnema. Doerde en Waardse Binnema. Roelof Bierma met een eigengemaakt vlot van oliedrums. Slotmodellade door Jan Siebesma. Ja Binnema met kou voor de koeien. De koeien en schapen van Ja Binnema met daarachter de spoorlijn en daarachter de loodsen van de firma Huytema. Jaap brengt een voerblokje bij de stier. De Vrouwbuurstermolen. Jaap is aan het hooiskudden met de John Deere A. De Volvo Victor 230 met 6 bords Lely Acrobaat het hooi bijna aan te draaien. Met Jan Siebesma op het trekker en Piet van der Looy loopt er voorlangs. Waardse Binnema bij de varkens. Doorde en Waardse in graan met op de achtergrond de windmotor. Stroolade met Anneke Binnema Bierma op de Volvo trekker. En Ja Binnema op een wagen. Jan Siebesma brengt stro op een wagen. Jan Siebesma het het er maar druk met. Koeien melken met een machine door Piet van der Looy van Oude Looien. De slangen worden aansloten op een melkbussen. Hier zien we Foppe Binnema. Dan doet de machine zijn werk. En dan met de hand het laatste er nog even uit. En hier ligt Foppe Binnema het in de bussen. Ja Binnema op Nuffield-trekker en Massey Ferguson hoge drukpers met aandrevende stationaire motor. Wie binnen nou in 1968? Een peert met veulen en op de achtergrond zien we nog de grote stier. Het veulen galoppeert door de waaien. Skelt een lep op het trekker met hooi erachter. Jan Siebesma brengt de pakjes naar de wagen en Ja Binnema stapelt ze op. Skelter en Jaap op een wagen.
Jaap Benema melkt de koeien. Nog even namelken en dan in de bus. De melkbussen op een wagen om ze naar de Diek te brengen. Sjouke van Diek zoekt plak voor zijn bromfiets. Waardse Benema is met Sjouke van Diek in peteer. En Sjouke gaat er vandoor. En Piet van der Looy gaat ook naar huis. We zijn nu beland in 1970. Het veulen galoppeert door de waai achter mij aan. Anneke is druk in de tuin doende. En Waardse en Doerde maken de auto even schoon. Hier maar we niet ijs zoeken, jongens. De lammen komen correct het hok uit. Sjouke van Diek heeft de schapen eten gebracht. Even lekker met de paarden rauzen door het graan. Doerde zal even bij de paarden zingen. Benema senior. Waardse Benema senior is aan het kooieren en schiet even bij Jaap Benema. Feest op Vrouw Buurstermaal. Het dasfeest met de stoomlocomobiel. Het is 1972. Ouderwets dorsen. En veel mensen op hem al. Het publiek geniet met volle teugen. Ook was er een demonstratie met een klein sportvliegtuig. Links zien we de plaats van Dirk Kooi. Dit was een film van de werkzaamheden op de boerderij van Jaap en Anneke Benema van Vrouw Buurstermaal.